Mooi, ik heb los. We got married in a field, hotter than a pepper sprout. We've been talking about Jackson ever since the fire went out. I'm going to Jackson. Ik ga hier alles wat mama Lou in de huis had, dat ga ik hier in mijn hak. En dan kan ik zeggen dat dit wel wordt. Ja, dus dat ik net zo vreemd dat ze net in de huis houden. Ja, ik verzamel ouders al mijn hele leven lang. En van de ene komt het oren, dus ik heb mijn alle hobby's maar met muziek en Playmobil wat ik verzamelen en ouders alles maar in één hakje prapt. Dus alles wat waar Ben net aankomt aan mij, dat zit bij mij in het hak. Maar dat is bij jou gehoord. Ja, dat heb je altijd gehoord, ja. En dan maak jij dat net aan. Zij mij er net aan, nee. Ah, zij mij er wel aan. Zij weet hoe het maakt. Ja? Ja. Maar de vriendjes die mij komen, daar worden er een beetje oors van. Maar, Ja, is hij dan streng? Ja. Ja. Van de week ik toen kwam vuurwerk ophalen en toen dan zie ik naar binnen, want ik woon nou in wat vuurwerk. Toen ging ze dat hak in en toen mocht dat net van de zijde, want die was bang dat ze dan alles eruit zo'n met de planken en zo zo'n helje. Oh ja. ja. Dus dan is hij wel streng. Ja. Ben krijgt er een meisje, hoor. Die wil alles beetpakken met de hand. En een beetje krijg ik niet te ben, dat zie je wel. Hè? Ik kan roeren zitten. Ik weet je er wel net mee, maar ik kan er wel erbij zitten. Nog niet alleen, we zijn zenuwachtig voor de camera, maar dit is was echt niet om zenuwachtig voor de woorden. Hoe zou dan? Nou, dit is iets waar ik periode op zat ha. En we gaan wat filmen en zien, maar dit ben je nog net zien kan. Want dit is dus de garage waar ze vroeger de auto's inzetten. Zo was even. Zo stonden ze vroeger in de winkel jongen, in de jaren 60. Ik kan het wel voor mezelf op dit moment, dit intieme. Ja? Dit intieme is mijn eigen moment wezen, man. Ja. Dit is mooi. Kijk nou hier, in de jaren 60 ben je blijven, maar in de miljoen daar nog wel blijven. Je hebt met die hele midden werk maar om weer een op plank te zetten, jongens. Dit is een... Ja, dat is zo. Ja. Want zo, daar man natuurlijk wel een paar ouders te zien die al lang in gedachten hier die erin hadden. Hè? Maar die maar eerst even skin. Dus dat moet een... Familie kan ik maar net storen worden, jongens. Dit, hey, je bent kijk op de hier nog. De pasbord hier, dat was wie hier met die zien kwam. Ja. We hebben hier vroeger al een merkenhandel. Later had een winkelkring bij het gehoord. Dus we zien hier op het vuur. En ja, het meeste kregen we, kochten we. Maar ja, zo. Nee, ik ga net op mijn bjaden. Ik ben je nog. Ik ben nooit geen grote man. Heel wel heel groot en dik. Maar net, het kind zit er net uitgaan. Nee. Nee. Dus dat is... is mogelijk, hè? Ja, dat je erin hingen bloeien, hè? Ja. Ja. Nou ja, goed. Zeg, je bent in een bjaardenkoortwinkel opgegroeid. Ja, dan weet ik het, maar... Zo, zeg maar dan hadden ze met die op een planken. Dus die het erop. Zo. Hoe goed zijn, ja. Maar die onderdeeltjes zien je dus al. Dit is zo'n deeltje zie ik al. Maar de grote duwen, dat hier ernaar. En dan wil ik compleet. Op de oudertjes nog. Jongens. Dit wordt een view, dit wordt een... Nu kan je wel ophouden van filmen en of het gebeurt, joh. Ja. Ja, mooi. Je zit je maar aardig in de herrie. Aardig in de herrie, ja, dat is altijd zo. Dat is uw werk, no? Herrie maar uitzien. Ah, je mooie heren je wel goed beschermen. Ja, maar daar hebben we deze voor, no? Deze. En we gaan nog een paar erenkleppen, dus we zijn nog net doof. En hoe communiceer je normaal elkaar tussen al die herrie tro? Nou, ik ben wel eerder op dat de hege decibel oud worden, dat verminderd wordt. Maar de legere decibel, zoals een stem, dat bloost door jaren. Dus ik kist me wel verstaan. En dan hoort mij iets harder schreeuwen. Wat doe je hem weer, hè?
Wij tekenen en bouwen casco-schip. Dus voor orenwerven. Dus tot Safie gaan wij en dan gaan we op. En dan gaat de klant weer verder met de opbouw van het schip. Als het al dat loodsen is, dan gebeurt het maar grof geweld. Nou, we zijn er inderdaad wel even een hamer en wat oorspel bij nodig. Maar ja, het komt altijd wel weer klaar te plakken. Heb je nog nooit klachten gehoord van de buren? Nou ja, het waren helemaal liep. Ik denk dat ze dat net zo leuk vinden. Dus we proberen er altijd wel een beetje op te denken. Maar we zitten slot op industrieterrein, dus het valt wat daar. We zijn hier net een soort meisje hier. Het is hier een stuk rustiger. Ja, het is hier wat aangenamer. De jongens in de loods zijn bezig met de bouw van het schip. Maar ja, voordat het schip bouwd wordt, dan moet het eerst ontworpen worden. Het schip moet eerst tekend worden. En daar hou ik mee bezig. Het voortraject voor de jongens in de haal. Dus die man in de loods, die ben van het Roege Ram en dat is dan creatief. Ja, Roege Ram. Er komt ook wel wat vakmanschap in en precisie. Maar ja, bij mij gebeurt het al hier op een computer eigenlijk. En zijn mooi uitvoeren. Nou ben we krijgt het naar hierin ingaan. Ja. Wat voor iemand 2013 voor je burg? Ik hoop een heel soort schepen te bouwen, dat er een soort schepen verkocht worden. Dan dat hoort voor. Zolang het je maar net stil wordt, dan is het goed. Ja, die rustig wordt en je jaren net wat hier gebeurt, dan is dat een slecht teken.